De oranje jaren hebben er bij het kruispunt een soort ongelukken west. Vooral voor de Weesmers een gevaarlijke situatie. Nou, maar de andere situatie hier de meeste moeite om door dik op te komen naar Leeuwarden Bals. Dat we gewoon een vervelende situatie, als je maar in de spits of medisch de dik op moesten. Ja, dat joeg problemen. Dan als je troffen, dan ging je een pech en dan steen je veel in de waantje van de dik op draaien kon. Elk ongeluk wat er gebeurt is in de volle vanzelf, dat ga je even net. Plus het is een soort wachttijd, wat ik zei, en dat is gewoon vervelend. Als provincie ben we er ook bezig met de dikbals het Leeuwarden op te knappen. Verkeersveiliger mind zien. Nou, we hebben nu sinds mooi op- en oude ritten. Kun je de dik al, kan je hier boven op het viaduct op de rotondes. En kun je dan afslaan op Vroon-Akkerdiek richting Frentsit, Snits. Uit zijn de verkeersaanpassing is er ook een nij carpoolplak en een Liets busstation kwam. Doch is dwarsbelangwezen nog net helemaal tevreden. Maar ben er nog wel een paar knelpuntjes die we even aanpakken, maar de ontsluiting met de Kooidiek en voor de oversteking voor de fietsers, daar ben we nog met waanden. Maar verder is een hele verbetering geworden. Ja, het dorp zijn ben we er hartstikke blij mee, maar deze bushalte, hij dichter bij het dorp komt. De betere gelegenheid voor fietsen te zetten, carpoolplak is uitbreid, is hartstikke mooi.